Freya, kom. Freya. Mieke. Hey. Hallo meid. Zo lang niet meer gezien, joh. Hey, hoe is het met je? Ja, goed. Ja. Hé, luister eens. Ik moet je eens eventjes iets vertellen. We waren gisteren na het werk met z'n allen eventjes weg, hè. Echt? Oh, ja. En nou ja, je weet wel, hè, lekker dansen en lekker wat gedronken. Melanie, die was weer helemaal je weet wel, ja, die was weer helemaal weg. Maar luister, ik heb zo'n leuk idee. Oh, ja, eindelijk. Oh, Oh. Maar, Bel maar. Ja, laten we zo afspreken, hè, dat we elkaar zo snel mogelijk bellen. Tot snel dan, hè? Ja, oké, hè? Ja. Doei, hè? Doei. Goed, Freya. Hi, schat. Leuk dat je eens belt. Het gaat. Alleen Freya wil niet slapen. Die loopt altijd te schreeuwen. Ik krijg mijn artikel niet af. Ik weet niet wat ik met haar aan moet. Ze loopt de hele tijd te schreeuwen en ze luistert niet naar me. En... Edmund? Hé? Hey. Edmund, luister je? Wie is dat? Nee, maar... Ik... Waar ben je? Lekker slapen. Nee, jij ziek. Lekker slapen. Mijn oog is maar dicht. Ja, altijd hetzelfde. En ik heb toch zo'n leuk iemand leren kennen, meid. Echt? Oh ja. Ja, tot snel dan, hè? Ja, oké, hè? Ja. Doei, hè? Doei. Doei. Lekker weertje, hè? Is dat uw kind? Gaat u dat aan? Sorry. Soms dan wordt het me even allemaal te veel en dan schakel ik gewoon uit. Sorry. Ach ja, het is ook echt wat anders als het niet je eigen kinderen zijn, hè? Ik ken het, geloof me. Soms ben ik er zo klaar mee. Ik heb thuis een oppaskind. En ik zou het uitstekend kunnen vinden met jouw kind. Trouwens, zit hier maar te ratelen. Hoi, mijn naam is Dieke Lady. Maar noem me maar Dieke. Ik ben Wieke. Oké. Ja, mooie naam. Ja, klinkt ook wel. Wieke en Dieke. Ja. Ja. Weet je? Klinkt misschien heel gek, hè? Maar wij lijken volgens mij best wel op elkaar. Ja. Ik voel zoiets meteen.
als je eens een dagje vrij wil, dan wil ik best op die kleine van jou letten, hoor. Als jij dat dan ook voor mij een keer doet, kan ik eens een keer lekker gaan shoppen. Lijkt het je wat? Ja, ik snap het best. Je moet erover nadenken. Je moet het de ouders vragen. Maar één ding weet ik zeker. Die van jou en die van mij, die zouden het prima met elkaar kunnen vinden. Morgen mag je met Bas spelen. Van mij. Ja, nu ga je slapen. Los, die van mij. Laat los! Hey, hoe is ie? Lang niet gezien, joh. Wow, wat een mooi huis hebben ze, zeg. Jee. Die rijke wende, kinderen, die zijn het ergst. Is de familie niet thuis? De vader is momenteel op zakenreis. En de moeder? De moeder. Die is weg.